Welkom bij Dag van in het Warp, een programma waarbij we 5 dagen live televisie maken uit JSTC. Het is Joert bij de vierde dag. Het programma. Elke dag hebben we muziek van eigen bodem, Joert ik. Het verenigingsleven van JSTC strijdt weer om het aard en zelfs uw Dorcas actie. Het is geweldig wat je gebeurt. Ze kwam een man bij mij, die bracht €20. En wat gebeurt er? Een grote trekker met spullen wordt je gebracht. Het is ongelooflijk. Maar die enorme truck zit hier nog net vol. JSTC is leeg. Dus het komt dan open om mensen. Kom naar JSTC en breng u het spul. Maar nou eerst op tafel actueel. Marjelle Wesselius, wethouder van de gemeente Lemsterland. Welkom. Ik zal je even introduceren, want we zijn hier voor een bepaald onderwerp. Het JOP, Jongerenontmoetingsplek. Maar in JSTC is het een beetje oors, Roen. We hebben deze winter een brainstorm gehouden met Ben over wat ze nou precies willen. Want er werd €10.000 betocht om een soort van hangplek, dat wordt mag ik net gebruiken, maar dat doe ik nog wel even, te verzinnen. Maar ja, de jeugd die wil dus wat oors. Die wil een soort van sport, spel en ontmoetingsplek. Nou hebben we een brief geschreven naar de RIE. En de wethouder en de burgemeester hebben dat oppakt. En we willen nou eens even weten van de wethouder. Wat wordt het? Ja, hoe ver is het? Ja, nou, in ieder geval is het zo van de brief die in april bij ons komen is via een werkgroep met jongeren, ouderen, invalidend worden die wie heel duidelijk. Je nam heel bewust afstand van iets wat al 4, 5, 6 jaar geleden in feite mogelijk wie een plek van 10, 400 meter ergens in het dorp om daar een soort van jongerenontmoetingsplek te realiseren. Maar je nam afstand toch een hele oorplan in te zien. En dat is ik tot stand komen, heb ik wel begrepen, via inspraak. Iedereen heeft mij diend, iedereen heeft mij betocht. Maar ja, goed, dat houdt nou al een beetje in. Want de koers het bijna haast vergelijken, denk ik, maar een kruifkoord, maar nog een aantal zaken daaromheen. Nou ja, goed, wat hebben we in de tussentijd diend? Sinds april, hier in JSTC West, mag ik wel zeggen, aan de westkant. Er is nog ruimte, een aantal hectares liggen er nog. Het is de bedoeling dat er de komende jaren, 10, 15 jaar, een aantal woningen gebouwd worden zal. We hebben opdracht jont aan de stedenbouwkundige om in ieder geval in het voorontwerp bestemmingsplan, wat nou bijna klaar is, maar het zal wel de besluitvorming zal wel naar de vakantieplek vinden, om daar in ieder geval een ruimte in op te nemen voor een dergelijke voorziening. Nou ja, dan hebben we in ieder geval de ruimte gereserveerd. De RIE moet dat uiteraard nog goed vinden, maar ik heb wel beluisterd dat ik daar wel een aantal er best wel heel positief zien oorstaan. Bloot natuurlijk wel in die zin een beetje een probleem. Het moet ik nog betalen worden. Nou, en dan ben ik in ieder geval heel blij met de tasseizing van het dorp zelf. Om daar in mij te werken. Je hebben zelf gezegd van hoe kunnen wij fondsen oorscrowen, hoe kunnen we subsidies loskrijgen. Om het in ieder geval mijl te realiseren. Als het er komt. Ja, wist, want die financiën die maar je een probleem wezen, dat is sowieso inderdaad fondsen aanschreeuwen, zulke dingen. Maar wat we wel nodig hebben, en ooit een keer weer een fondsen aanschreeuwen, dat is een hoekje maar groen. En is dat een onderdeel van de Tjeukenmeervisie Oosterzee-West? Ja, nou, ik zei al, wij lezen in ieder geval een voorstel bij de gemeente Riedel, die beslist uiteindelijk. Van kunnen we op die plek de ruimte verreserveren, dan is het in het bestemmingsplan vastgelegd. Maar goed, dat moet nog besloten worden, zei ik al, waarschijnlijk redelijk snel na de vakantieperiode. En dan moeten we zien, als die plek er is, om het geld bij elkaar te schrapen. Maar praat als jij er al eventjes over €10.000 die er in de bestemmingsreserve zit. En dit praten we toch over een volle grutter bedrag. Dankjewel. Nou, we zullen wachten we kunnen eerst over naar de gast van Jan. Goedemiddag meesken, welkom. Ik heb bij me een van de oudste inwonerstochten van JSTC, Franke Oort. Bist u hier ja, daar bist je geboren zeker? Ja, in 1932 ben ik hier geboren. En daar bist je je hele leven geweest, hè? Heeft je de hele tijd, is net wat vet hè? Nee, het is, nou ja, ik heb 12 jaar militaire dienst al, maar verder voor de rest heb ik hier altijd geweest.
Ja, dat weer een uurtje van die zelf. Nou, maar kerst ik nog wat vertellen hoe oud Jesterzee. Nou ja, ik kan er wel wat over vertellen. Want ik bedoel, maar hier is vroeger hier een prachtig mooi sluisje. Nou, en dat zorgen voor de aanvoer van turf en takkenbossen voor de bakkers. En ze zorgen voor de windekskippen bij die brachten de kleimoeder brachten ze hierheen om de groen hier, de oude veengroen hier wat op te peppen en dergelijke iets. Daar gebruiken ze hoofdzakelijk dat sluisje voor. En voor het zwemmen. Oh, ja, dat kost je altijd prima maken. Ik mocht er graag in duiken, wist wel. Ja, ja dat wie echt een uitje, hè, die hele jongens. Nou, dit weten wij, Franke. Hey. Ja, nee, Mooi dat je er weest. Bij deze. Bedankt. Ja, nee. En maar dit spannende muziekje gaan we even terug met Sibylle. We hebben iets betekenen. Sibylle, welkom. Ja, dankjewel. Wat is de oplossing? De oplossing is net dat het een soort is wat de guide ons ziet om daarna te jaren dat het belsje rinkelde van de guide is ontsnapt. Daar heeft er niks mee te maken zien. Dat rinkeltje denk ik is alleen nog maar voor de show. Dat is het net. Maar wat is het wel? Een poortbekappersmes. Het wordt gebruikt voor de hoeven van de hinders om die eruit te snijden. En dan slaan ze maar de hand hierop en dan wordt zo de hoeven van de hinder worden bekapt. En wat betekent dat beltje? Dat is dus alleen nog maar voor de leuke giet. Oké. Waar hadden we het woon? Dirk Bosma uit Drachten, die heeft het woon. Wij zorgen dat hij bij jou komt. Heb ik nog een oorvoorwerp? Dat is wat grutter. Het is een heel goed geval. Misschien is het wel om nuten uit de been te plukken of zo. Of de nuten te kreken. Lijkt het ook wel een beetje op. Maar ja, dat is net vanzelfs. Hè? Wij weten net wat Jim weet. Maar vertel het dus, als je de oplossing weet, meld het dus via de web. Ja, mail dat naar uw website en dan gaan we nou terug naar Wendy. Ja, dankjewel Regina. We zijn hier voor de laatste keer bij het Scotje dribbelen. En ik heb het eerste team bij me staan. Waar ben je hem? Ik ben Rianne. En ik ben Tink. Wat leuk dat je hem er binnen. En voor welke vereniging doe je mij? Wij doen mij voor het jeugdtoneel het Vreunental. Ja, ik dacht al je hem shot wat verklaard uit. Nou, je mij naar de stad daarin, hè? Doe dat nog hier even de jurk van Beppe uit. Dan zit ik klaar voor de stad. En dan gaan ze. Probeer te bloeien. Ja, dit gaat best wel goed. Kom op, Rianne. Oh jee. In het wetten. Het is Joert de laatste keer Scotje dribbelen. En dan zullen we morgen wat de uitslag is worden. Rianne probeert er weer op te klimmen. Misschien moest daar even helpen, Tinker. Ja, hartstikke goed. En ze geven het weer. Je hebt nog 10 seconden, dames. Hartstikke goed. Nog één. En de tiert is om. Het tweede tier mij komen. Zo, dit shirt is sportief uit. Waar ben je hem? Ik ben Sanne. Ik ben Selina. Nou, en voor welke vereniging doe je mij? Van wat? En wat, dat is turnen, denk ik, of net? Ja. Hartstikke leuk. Dan maai je naar de stad daarin. Klaar voor de start? Ja, snel terug naar de volgende. Net te lang op elkaar wachten. Hartstikke goed. Nou, dit gaat super. Op, Sanne. Goed zo.
op Nauta giet het nog gesmeerd met Selina en Sanne. Ze zijn al een heel einde van huis vertrokken. Nog een paar dames. En de tijd is om. Hartstikke bedankt teams dat je mij woont aan. En dan gaan we nou weer naar het filmpje De Familie Scholten uit Jesterzee. Nou, goedemorgen Jan. Goedendag. Wij kwamen bij de grote voetbalfan op een koffie. Ja, Oh, dat. kou hè? Nou, prima. Kom maar binnen. Ik zet er nog koffie in hoor. Ja. Nee. Nou, ik ben Jan Scholten. Ik ben hier al jaren. Ja, en ik heb altijd wat hobby en dingen, zo en verder van de rest goed net weten. Nou, mijn hobby win van alle wat ja, vroeger fietsen en schaatstochten. Hebben we allemaal dingen. En die grote hobby is nou de vogels. Ja, dat is nu de vogel. Dat is de vogel. Je hebt verschillende prijzen maar hoe nog. Maar die vogels. Dit is men allemaal van de zebravinken, van de goudalmerdien, kanaries. Ja, wat voor vogel allemaal wond hoor. Dan moet ik niet van de minister van Defensie bij mij hebben doen kringen. Aan de hoogste prijs van het toernooi. Dat we en de kampioen van die hebben. Oké. Nee. Die van dit hier. Ja. Jan, wat vond je de eerste van de wedstrijd? Nou, ik vond er weinig aan. Dan zeg ik, heb tot wanneer nog het jongen en dan ben ik voor doen. Oké. Een gebakje, ja? Vind je het terecht dat ze eruit lezen? Ja. Duitsland en Denemarken erop. Ik denk net dat Duitsland Nederland verder in hebben. Ik denk dat het gewoon Duitsland gewoon speelt op een lichtspel in Denemarken. Nee, ik ga voor niks. Maar Rob is een echte Ajax-man, hè? Ja. En hard dan hier. Vroeger ging ik altijd naar de Europacup-wedstrijd van Ajax. Oké. Maar ja, Alleen nog. Nee, maar een hele bus vol. En toen let ik ook met mijn vrouw man in. Oké. Maar ja, omdat toen die wedstrijd altijd verhoorden op wanneer op die tijden en die tijden en die tijden, dan hebben we hem opgehouden. Liedmanen. Vond ik een hartstikke mooi speler. Daar zijn allemaal postzetels. Daar zijn allemaal munten. Daar allemaal sleutel, afleidlopen, sleutelhanger, alles. Dat is Elvis. En wie nog meer? En ja, Maro, hoe heet dat? Dat is allemaal ja, auto's. En wat is de mooiste auto die erbij zit? Deze. En ik blijf doorverzamelen. Dat zei ik blijf gewoon doorverzamelen. Nou, maar ik heb werkzatje. Ik ben een hele huur aan het verbouwen. En dan hij zegt er zonder vogels heeft, nou hij duidt wel wat werk. Ja. Daar is heel druk mee. En ik wil genieten van mijn AOW. Meesken, Dorcas, we het dus net makkelijk maken. Je hebt in het begin van de uitsturing die grote vrachtwagen, 30 meter lang. Er zit al heel wat goed in, maar morgen om 4 uur, dan gaat hij helemaal afgeladen vol weer terug naar Dorcas. Kom je naar Jesterzee, breng nog wat meer kleding. We kunnen nog wel wat broeken, bedrouwen willen we vregen. Kroden hebben we nodig. We hebben een uitdaging voor 20 kroden van de bedrouwen. Er zijn al een peer, maar we kunnen nog wel wat broeken. Handdoeken voor de verzwaringspakketten. Wij willen graag handdoeken hebben voor de verzwaringspakketten. Wat komt er nou aan? Meneer De Vries van Ameland. Wat is dit, jere? Wat is Jo? Dit is wat shampoo van Ameland. Shampoo van Ameland. Ja. 3 dozen vol. Ja. Hoe komen die jere? Via koolboeken, die hadden via e-mail doorgegeven. Via de e-mail, via internet. We hebben natuurlijk Meesken inschakelen. We hebben flyer aan iedereen inletten en Meesken komen op het idee. Wat je in het begin zien hebben, al die kleding, dat komt allemaal van Ameland. Ameland, top en bedankt. Dat is wel een applaus waardig. Meneer De Vries, hartelijk dank. Ik dank je ook. En ik wil graag 2 banden. Dat binnen Jasper Boon en Marije Koehoorn. Want juster, al die banden die hebben kleine reagzakjes hier gebracht.
Jasper, hallo, welkom. En daar hien wij een soort kleine wedstrijd bij. 2 kaartjes voor Aquaso. Doch het voor een oor, een liedje voor jezelf. Daar hebben we Marije, mij ziet ze. Hallo. Ik heb hier 2 kaartjes. 1 voor Marije en 1 voor Jasper. Jij hebt een rugzakje ingeleverd? Ja. En je had er allemaal spulletjes in gedaan? Ja. En wat zat er in? Liniaal, schriften, balpennen, potloden, gummen. En Marije, zaten er bij jou ook schriften in? Ja. En vond je het leuk om te doen? Ja. En ziet ze ook. Jongens, hartstikke bedankt. En jullie maar een mooie dagje naar de Aquaso. Ik zal voor de meesten nog even een tuusje inletten. Dit is de rechtszak. We moeten er eigenlijk nog 4 vullen. Mijn schriften, mijn pen, mijn een etui, een schriefblok en liniaal. Dit zijn de schriften. En een kladblok, gummetje, puntenslieper. Van alles kunnen wij broeken. En nou gaan wij terug naar de muziek. Fan. Child, hold me. Sorrows all day long. We are in fear. Who gives away secret lies? Men take all day long, so much time. Oh, your ghost won't find my home. We are blinded by all day and sees this way down. Who gives it all and changes his mind? Don't give a shit about a loveless mind. Forgive me, I ask too much of your pain. I'll give this only mine will soothe my mind. Oh, your ghost would find my home. We are blinded by everything. I'll find a way down. Oh, your ghost would find my home. We are blinded by this sky and burns down. Yeah. Dat wie fan, maar het nummer saai, prachtig. Meestal de tijd vlucht, we rennen alweer op het eind. Wat je nog even weten met de Dorcas-actie duurt tot morgen, 4 uur voor de uitzending. En dan kunnen we moeder dragen. Hij zit nog net vol. Je kan een
luchtballonvaart voor 2 personen winnen. Jesse zei is ik weer via boot te bereiken. Het kraaiennest. Kom er al boot aan? Nee. Kom maar op de boot. Kom maar de boot, meisken. Ja, dus Dorcas. Wij morgen ben we hier weer om 11:05 live met Jesse. En we zullen laten even zien hoe het met onze campinggasten ervoor zit. Us kent us. Crisis. Sis, Miek. Wat has nou weer de Emel gedaan? Ken ik even 20 eurotjes van de Line? Line? Ja, Line. Ik wie van de morgen bij de Fortisbank, maar dat slag er net meer. Maar zit ze dan alleen nog maar bij de Fortis? Nee, ik ben al jaren bij de Frieslandbank, maar die geldautomaten binnen in Line haal ik pleiten. Leven, maar die binnen net meer. Want de Frieslandbank is nou Rabobank. Dat wil ik alle keer net weten. Ik vreeg je alleen of ik 20 euro lenen kan. Net meer en net minder, nou? Ik vind het wel een krut risico, Daan. Maar dat vertrouwt me toch wel? Ik betaal je die wel weer om, ja? Vertrouwen, ja, wist wel. Maar we zitten in een crisis, Daan. Dat valt wel een slag, Tamiek. We zitten hier en dan net in een crisis. Wist wanneer we in een crisis zitten? Wanneer je van je beste vriendinnen net eens meer 2 tientjes lenen kan. Dan zitten we in een crisis. Maar Safia is het toch nog net, Womiek? Ik ben bang van wol, Daan. Wist wat? Ik vreeg het wel aan een echte vriendinnen. Dan zitten we nou in een crisis.